Hier nog één? Wacht even. Een stukje naar voren. Ja. Zo genoeg? Nee, nog één. Oh ja. Ik zie u straks wel. Ja. Heren, gaat u gang. Een laatste herinnering, meneer. Een laatste herinnering, alstublieft. Mevrouw, alstublieft. Een laatste herinnering. Een laatste herinnering, alstublieft. Waar ga je naartoe? Amsterdam. Je zou toch in de zaak komen? Je wordt een nieuwe directeur. Zoek maar een ander. Kandidaten genoeg. Ja, maar je krijgt een mooie baan. Die baan kan je houden. Met het beeldhoven verdien je geen stuiver. Armoedzaaier. Ik kan prima voor mezelf zorgen.